Er is in Friesland in schatting nog zo'n 10 miljoen konten meter staal belaaid met asbestplaten. Bedaken met de kankerverwekkende stof binnen van 2024 al verbeen. Daarom had de agrarische vereniging de Noordelijke Friese Wouden het project Skin en energie-neutraal opzet. Maar als doel asbest vervangen door zonnepanelen. De eerste staal die op deze wijze aangepakt is die van Jurjen de Jong van Jestermar. Die neemt het officieel zijn 90 zonnepanelen in gebruik. Nou, ik vond het interessant om hier te investeren. Ze praten steeds over duurzaamheid. Nou, daar sta ik zelf ook achter. En nou, asbest, dat was op de nieuwe rek voorthaar. Nou, ik denk dat ik daar denk gelijk, dus dan, dat vond ik wel interessant. Boeren die het meid wel willen of vragen haar, kunnen bij één loket jochten. Van daaruit wordt alles regelen. Voor bedrijven werk je erom mee. Daar grutte het tevreden niet van staatssecretaris van Milieu Joop Atsma. Je neemt het een voorbeeldproject voor heel Nederland. In Overijssel, in Limburg, in Brabant, overal is met waanden met de vraag hoe je nou asbest van de dak leren kennen en zonnepanelen voor in het plak komen leren kennen. Nou ja, en daar komen tal van vragen en dan zou ik gaan zeggen van nou, show wat er in Friesland bouwt, show wat er in Noordelijke Friese geboren al dienen wordt en broek dat ik als voorbeeld. Intussen haal meer dan 50 boeren concrete belangstelling toont.